Angelo! Angelo, is iets op mijn dak? Angelo, is iets op mijn dak? En die jongen zegt dat die minala. Alles mislang met ons. Is dat een loos op mijn dak? Die jongen zegt dat je matjes naar ons dus niet. Oeh, ik wil gaan kijken aan zo'n man staan op. Hoe moet ik in de nacht niet gaan, mami? Weapon forms against me shall prosper. No weapon formed against me shall prosper. Je gewoon zo die ziet sloot. Gaan, alsjeblieft, gaan. Maar mami, zo is hij die gelijk dan weg. Moet je alsjeblieft met mijn warme aanpraten, Angelo. Hij is nog niet achter die hand. Kijk, man. Nee, mami, nu gaat hij uit die... Hoe te vinden ik mezelf die item? Zij is ook aan mijn bang gat. Ga ik kijken zo. Yo, mami, waar je ook is, my lieve. Oké, ga nou. Die mensen weg op mijn gat. Mami, als je te los is, maar net zo. Wat zoek je jongen op in dat groep, maar zo die blinde voer. Jojo, met mij roep jou. Hela, kijk eens waar je komt, nou man.